je vreemde gloed, man? Ja, de stoot is echt. Nee man, wat is er aan de hand dan? Maak de boven dan, man. Maar eens me helpen. Alder, wat bestool ik weet. Ja, dat maakt het niet. Dat ben ik toch altijd. Ja. Maak het. Nee. Maak het. Ja. Nee. Wat is er? Gewoon dan. Eeuw, ben je lekker? Ja, ik ga ze bijna houden. Helpen. Gloeien. Hallo? Ja.